Er kwam een oproep. Zijn dat timmermannen? Wij zochten naar een weg om te overleven. Dus hebben ze een timmerman nodig? Ja, dan ben ik een timmerman. Zijn er schilders nodig? Zijn er schilders bij jullie? Daar staan. Ga daar staan. Timmermannen, ga daar staan. Heiman, een meubelmaker, ging bij de timmermannen staan. Ik, kleermakers werden niet opgeroepen. Dus ik moest afwachten waar ze me in wilden duwen. Maar ik zei, ik kan alles. En toen werd ik bij de timmermannen gezet, bij Heiman. En Saul Polak, een schilder, er ging een groep schilders bij die groep. Gleiwitz had verschillende vakken nodig. Dus die vroeg, we hebben zoveel schilders nodig, we hebben zoveel van die nodig. Maar als een hele groep bij elkaar, bouwvakkers noemden we ons. Als een hele groep, allemaal bij elkaar. Ik ging als ongeschoolde mee. Ik had geluk, als je dat geluk kunt noemen. En ik ging met de geschoolde mee. En dan moest je klaarmaken, want midden in de nacht vertrokken we. Van de berg af, en een berg, dat was geen straat, dat was een pad. En de steentjes onder je, die rolden altijd onder je voeten. Je had geen vasthoud. En het pad waar je afging, was heel smal. Het was een woeste bergtop waar we zaten. Maar we gingen toch zingende. En houd er de moed maar in. En laat de moed niet zakken. Dat zongen we. Terwijl we... En we gingen in Annenberg. Nou, het kamp was Annenberg. Maar... Kozel. Dus daar gingen we terug. Daar waren we dus een paar nachten van tevoren aangekomen. Daar waren we weer terug. We werden in treinen geladen. Ook coupé-treinen. En reden naar Gleiwitz toe. We wisten niet waar ze ons naartoe zouden brengen. Maar dat turned out Gleiwitz.